Pak die. Wat is het wat ik zei? Als die coach. Coach. Vanilla. Flavor. Ze krijgen flavors in zo'n mensen. Sigaretten. Aha. Twak. Hey joh, ze is back to old school. Mensen ook met eentjes, hè? Als die eentjes die niet... Kijk zijn flavor staan vanilla. Vanilla. Als je bak vanilla ijscream koopt, dan kan die pak twak. Je gaat die dan op je WhatsApp status zetten. Ja. Op En zie ik het mijn blaadjes. En ik het mijn filter. En mijn twak aan mijn blaadje. Ik ga mijn nou olie zwaai. Kijk uit, wij zijn olie, guys. Easy as pie. Hij is nog een filtertje, kijk uit. Ik ga nog mijn filter aanzetten. Ik heb een mooie rol. Ik ga nog mijn filter Ik aanzetten. heb hem aangezoomd. Gewoon niet daar. Kijk uit, guys. Zwaaiman zei pul. Ik kan niet zo'n pul maken, weet jullie dat? Hij met aan elkaar van mij een pul maken, dus ik wil ook. Vaker is het nou nog een dagse leven man wat wil pul gaan maken. Ja, zo is hij. Kijk Hij heeft zijn filtertje en hier zit zijn filtertje. Al wat ik nu maak is, vat mijn lighter. Dat lighter komt. Cheers voor eers. Ons praat morgen. Pauze is.